wist nog niet precies wat ze wil in de toekomst, maar in ieder geval wil ze presteren en vandaag het liefst een award winnen. Je hebt het jezelf ook niet makkelijk gemaakt, want je hebt echt met trials gewerkt in het haar. Ja, klopt. Je vingers schudden van de zenuwen, maar zo ging jij door. Ja, blij met het eindresultaat. Kun je verder nog iets vertellen over je model? Ja, bijna. Dat is te zien. Wat heb je met de kleur gedaan? Ik heb gewoon een natuurtint gedaan. En heb ik violet heb ik ook triangles mee gedaan. En het is van dichtbij wat meer zichtbaar als van verderaf. Misschien kan de camera ook even inzoomen. Oké, dat zou fijn zijn. Dankjewel. Spiegel nummer 50, Anissa. Nou, Anissa, neem je moment, want dat is toch wel jouw toekomst, hè? Op het podium werken. Daar sta je dan, vind je het? Super. Super, dat wil ik horen. Je wil iets vertellen over de kleur, want het kapsel, zie je al. Ik heb voor de basis gekozen voor een asperroer bruine tint. En die heb ik gemengd met een bruine natuurtint. De voorkant die heb ik eerst goed geblondeerd. En daarna heb ik hem afgemonteerd met een blond tint. En het is een figuur. Inderdaad, en ik moet zeggen, mooi kapsel, maar je loopt ook lekker door de microfoon, dus die podiumcarrière is dan zeker wel komen. Spiegel nummer 51, Sharon. Zij volgt veel cursussen en trainingen en ze wil gewoon alles uit het vak halen wat erin zit. Jij wilde iets vertellen over jouw kleurtechniek, want die was wat ingewikkelder, aparter dan je kniptechniek. Ja, ik heb een baan om de stap getrokken. Die heb ik helemaal heb ik een violette kleur. Volgens mij moeten we die camera hebben, dus als je je model... Nee, de verkeerde kant, die camera. Ja. Hier zit een violette kleur overheen. De stap en de achterkant heb ik zo donker mogelijk gemaakt, omdat ik vind dat zij een donker type is. Dit vind ik gewoon waar staan. Erg mooi, dankjewel. Dames, jullie laatste halve minuut is ingegaan. Seconden. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop de tijd. En stop inderdaad het werken. Mag ik jullie vragen om de materialen en apparatuur neer te leggen? En gelijk wil ik van het publiek een groot applaus voor Christine, Sharon, Marjolein, Anissa en nog Sharon. En ik wil graag muziek vragen, want dan gaan de modellen zich nog één keer voor presenteren. de jury zich even terugtrekt om de punten op te tellen, dan wordt hier ondertussen de nieuwe